voor DVS TV, een van de jongsters, verleden jaar nog in de A1. Erren is je voornaam en de rest mag je zelf doen. Ik ben Erren, woonachtig in Harderwijk, 19 jaar en voetbal hier bij DVS. Ja, en daarvoor? Nee, al in de jeugd al hier bij DVS. Hele jeugd? Oh, je bent dus een echte DVS'er. Ja, ik ben wel een echte DVS'er, ja. Hartstikke mooi. Je bent gewend om voor de microfoon te spreken? Eerste keer, dat kan ik merken, want je moet pas antwoorden geven als die microfoon voor je mond is. Goed? Ja, is goed. Ja. Mediatraining is dit, hè? Goed? Ja, oké. Hey, Erren, bevalt het je tot nog toe het niveau van trainen, et cetera? Of zeg je van pittig? Nee, het niveau kan ik wel aardig meegaan. Alleen ben vroeg wel begonnen met een blessure. En nu even fit worden. En dan komt het vanzelf wel, denk ik. Ja, ik vond je de laatste wedstrijd heel aardig invallen, hoor. Tegen Kozakken Boys. Ging je er flink in? Ja, klopt. Maar was ook wel benauwd door de warmte. Was het wel minder, maar ging wel redelijk, ja. Wat is de positie waarin je het liefst speelt? Gewoon op middenveld. Ik heb vorig jaar wel bij de A1 heb ik wel centraal gespeeld. Maar het liefst wel gewoon op middenveld. Maakt ja, een soort spelverdeler, net als Maarten van Dijk? Ja, ook. Oké, maar je kan ook op andere posities? Ja, ik kan ook gewoon centraal, back, aanvallen. Oké, wat is jouw grote doel van dit seizoen? Ja, gewoon ontwikkelen en minuten proberen te maken. En dan, ja. Heel veel leren tijdens training? Ja, zeker. Veel leren van de jongens ook. Ja. Komen de ouderen ook makkelijk naar je toe om te zeggen van, Erren, moet je luisteren. Je moet dit en dit en dat en dat en dat niet doen. Ja, zeker. Sommige ken ik al heel lang. Akla en zo. Daar heb ik wel mee op straat gevoetbald. Dus die helpen me daar maar bij. Leuk is dat? Ja, zeker. Ja. Ja, ik, je ogen staan in ieder geval heel vrolijk in je hoofd. Dat staat me heel, heel erg aan. En je spel ook. Dus ik denk eer een mooie carrière hier bij DVS. Ja, zeker. Ja? Zeker. Okay. Succes en bedankt voor dit interview. Dankjewel.